Dit programma wordt mede mogelijk gemaakt door Odido. Op eerste paasdag speelde FC Utrecht de uitwedstrijd op bezoek bij Feyenoord. Maar weinig tijd om terug te blikken op dat duel. Want aankomende woensdag, dan wacht natuurlijk PEC Zwolle thuis. Leuk dat je kijkt naar FC Utrecht TV van deze week. Vandaag hebben we veel aandacht voor de wedstrijd met de Blauwvingers, een ruime voorbeschouwing bijvoorbeeld. Juweltjes van treffers uit de oude doos. Daarnaast brengen we een bezoek aan een voormalig jeugdspeler van FC Utrecht, die nu zijn doorbraak beleeft bij de Zwollenaren. En ook nog eens de hoogtepunten van een bekerduel van FC Utrecht onder de 18, afgelopen zaterdag op Sportcomplex Zoudenbalg. Maar eerst nog heel even terug naar de wedstrijd van zondag. Inderdaad, die partij in de Kuip. Toornstra natuurlijk een enorm verleden bij Feyenoord. En nog een prima heden ook bij Utrecht. Toornstra wel gevaarlijk en kan nog worden ingeschoten door Boussaïd. Nou, bij de 0-1 heb je al zoiets van, dat begint lekker. Gewoon alle duels gretig, alles willen verdedigen, countergevaarlijk. Kom heel vroeg voor. Ja, dat is een goede bal. Westerlund. Oh, dit is een strafschop, ja. Bij de strafschop een kantwissel en dan de diepte. Ja, en dat hebben we de tweede helft helaas te weinig meer kunnen doen. Wij zouden van heel ver. De eerste helft, alleen de wedstrijd duurt 90 minuten. En als je dan tegen Feyenoord speelt, ja. En dan Hens en een eigen goal. Hansko. Oh, Hansko. Die was wel tijd, 3-2. Mentaal is hij wel heel tijd. Je verliest al een punt. Dan ga je, moet je terugvechten om 3-3 te maken. En het is heel moeilijk om dat te doen tegen Feyenoord. Dus ja, dat is wel heel balen. Die vierde goal, ja, daar snap ik dus helemaal niks van. Dat wij weer in de wedstrijd komen, een vrije trap krijgen op hun helft. Dat we een breed geven, balverlies leiden en de wedstrijd is voorbij. Snel vergeten, op naar woensdag. Ja, zeker weten. Het blijft bij 4-2, maar... Dat is ook wel mooi. Je bent wel competitief met een van de beste ploegen in een uitwedstrijd in de Kuip. Maar net niet genoeg. Voor Utrecht onder de 18 stond afgelopen weekend niet zomaar een wedstrijd op het programma. De mannen van Verdi Vierklauw speelden namelijk in de halve finale van de beker. Een wedstrijd op het eigen sportcomplex Zoudenbalg tegen de leeftijdsgenoten van Almere City FC. Niets minder telde dan een overwinning voor inderdaad die ene plek in de finale. Almere onder 18 trapt af in de halve finale van de KNVB-beker voor teams onder 18 tegen FC Utrecht onder 18. En de start is desastreus voor de mannen van Verdi Vierklauw. Want binnen de minuut is het 1-0 voor de Flevolanders. Thibaut Achiman is de doelpuntenmaker. En het is 0-1. En dus moet FC Utrecht in de achtervolging. Sneijder met de vrije trap. En die belandt uiteindelijk voor de voeten van Sundqvist. 9 minuten voor rust is het gelijk op Zoudenbalg. FC Utrecht onder 18 was vorig jaar FC Utrecht onder 17. Toen ook al in de bekerfinale. Die werd verloren van AZ. Hier is het 2-1 door Jesse Sneijder. Vlak voor rust is de achterstand die al binnen een minuut werd opgelopen omgedraaid in een voorsprong. In de tweede helft opnieuw Utrecht, opnieuw Sneijder. Dit keer mikt hij te hoog. En hoeft doelman Rens Hut niets te doen, de doelman van Almere. Halverwege de tweede helft, Gadari komt door op rechts. En de kans voor Den Bogende. Prima redding van doelman Hut. Pompel verzuipen voor Almere in de slotfase. Mees Epping komt, houdt de bal niet vast. En dan is daar de kans nog voor Almere. Maar Zeb Boerboom schiet over. En je ziet het juichen op de doellijn van Meulens van FC Utrecht. Want dat wint met 2-1 en speelt de bekerfinale tegen Volendam. Natuurlijk, als je in het begin van de wedstrijd al op een 0-1 achterstand komt, loop je eigenlijk alleen maar achter de feiten aan. En blij dat we nog voor rust 2-1 maken. Nou, het was eigenlijk een bal, die werd vanaf de as naar de buitenkant gespeeld. Voorzet en ik stond op de 16. En ik deed met mijn binnenkantvoet in de hoek. En dat was een doelpunt. Nou, er stonden heel veel jongens voor, dus het enige wat ik zag was dat hij hem gewoon goed laag kon houden en dat hij hem gewoon perfect in de hoek schiet. Ik had het gevoel zeg maar, dat hij op de paal kwam. Gelukkig is je gevoel niet altijd goed. Nee, zeker ja. Dus ik ben heel blij met mijn doelpunt. Hoeveelste finale op rij wordt dit voor jou? Het is het derde jaar. Dus één keer gewonnen, verloren, nu tijd om weer te winnen. Hier gaat het om, want het is een prijs en je speelt om de prijzen.
Je speelt niet om de vijfde, zesde plek. Maar je speelt om de beker te winnen, om kampioen te worden. Ja, en dan is dit hartstikke mooi. Hoe was het net in de kleedkamer? Ja, natuurlijk een hele grote opluchting en een feestje. Omdat we door zijn naar de finale natuurlijk. Maar er moet nog één grote feestje komen. Ja, zeker. Kom goed. In de finale, hè? Hij is geboren in Griekenland, groeide op in Zeist en zijn eerste voetbalstappen die zette hij op de velden van VV Jonathan om even later door te breken in de jeugdacademie van FC Utrecht. We hebben het natuurlijk over Odysseus Villanas, de middenvelder die vorig seizoen spelmaker was bij NAC Breda en dit seizoen zijn doorbraak beleeft in de Eredivisie bij PEC Zwolle. Aankomende woensdag is hij dus voor even terug in toch wel een beetje zijn stadion Galgenwaard. Voelt het ook een beetje zo als de Utrechter in Zwolle? Nou, wel een beetje inderdaad. Ik woon nu zelf al een jaartje of vier in Utrecht. Rij elke dag nog steeds op en neer, dus ik voel me wel thuis in Utrecht. Niets mooier dan de A28? Zo ja, die ken ik bijna uit mijn hoofd. Kun je dromen? Ja, het is een lange saaie weg, maar het is een kleine uurtje, dus dat is prima te overzien. Villanas, en dan is het 1-0 voor Jong Utrecht. Villanas, toch loon naar werken voor Jong Utrecht. En kijk eens wat de goal zegt! Villanas. En dat is 7. Een beetje dubbel natuurlijk. Ik heb een goede tijd gehad. Ik heb voor mij 3 jaar bij de A-selectie gezeten. Altijd meegetraind op natuurlijk het hoogste niveau. Dat is goed voor je ontwikkeling. Ja, wedstrijden jong gespeeld. Misschien iets te veel. Misschien had ik of eerder de stap naar een andere club moeten maken. Of de kans in het eerste moeten krijgen. Nu was het niet het geval. Door vele bezettingen op het middenveld. Van andere echt goede spelers natuurlijk. Liefst hoop je door te breken bij de club waar je in de opleiding zit. Nu is dat hier niet het geval, maar via een andere weg zit ik toch waar ik wil zijn. En het doelpunt wordt gemaakt door Villanas. Maakte natuurlijk flink wat meters in de keukenkampioendivisie als speler van Jong Utrecht. Je wordt toch volwassen bij om echt in een eerste elftal te spelen. Zoals bij NAC, gewoon in principe een eredivisieclub qua stadion en supporters. Ja, dan kom je beter uit je recht. Had ik heel veel doelpunt en assist en dan val je natuurlijk ook op. En ik liep daar uit mijn contract natuurlijk, dat is ook een voordeel. Dat je transfervrij kan overgenomen worden. En toen had ik wel een aantal clubs om uit te kiezen. En het beste gevoel was hier in Zwolle. Daar gaat Villanas. Goed aangenomen, Villanas. En nu is het wel raak. Ja, Zwolle is natuurlijk een voetballende ploeg. Daar zijn we ook heel goed in dit seizoen. Ja, daardoor heb ik ook voor deze club gekozen. Zodat ik hier goed tot mijn recht kom. En natuurlijk is er altijd ruimte voor verbetering. En ik ben altijd kritisch op mezelf. Dus het moet natuurlijk ook gewoon beter. Ja, ik ben op zich wel tevreden hoe het gaat. Voel je nu ook echt die Eredivisie speler? Ja, vind ik lastig te zeggen. Het is niet dat ik nu, niet omdat ik nu een aantal wedstrijden speel, helemaal zeg dan, ik ben een baasspeler, bla bla. Maar ja, zoals het nu gaat, ben ik tevreden. En ik heb nog veel verbeterpunten waar ik het met de trainer vaak over heb. En daar zijn we hard mee bezig. Maar we zijn een goede weg aan het nemen. Gaat het toch nog speciaal voor je worden om weer even terug te komen in de Galgenwaard? Ja, zeker. Je kent van de spelers ken ik niet meer zoveel, maar gewoon de mensen die er werken heel veel. En ik heb ook genoeg vrienden die in het stadion zullen zitten, die voor mij komen kijken. Dus voor hen ook leuk en voor mezelf ook leuk. Doelpuntje of een assistje? Ja, voor minder doe ik het niet. Gaan we voor. Woensdag om 8 uur vormt stadion Galgenwaard het decor voor Utrecht tegen PEC Zwolle. In kalenderjaar 2023 speelden we 2 keer tegen de Blauwvingers. Bijvoorbeeld 7 maanden geleden in de 3e speelronde van het huidige voetbalseizoen. Wedstrijd waar we toch niet al de beste herinneringen aan overhouden. Ferdi Druijf werd de matchwinner. Strafschop zorgde voor de 1-0 eindstand. Iets beter gevoel houden we natuurlijk over aan het oefenduel uit november. 3 keer Victor Jensen, maar inderdaad, dat ging slechts om een oefenduel. Aankomende woensdag dus weer voor het Eggy, hier in stadion Galgenwaard. Voor FC Utrecht staat er toch wel wat op het spel als het gaat om het veilig spelen van de play-offs. En voor PEC Zwolle hele andere zorgen. Zij willen zich zo snel mogelijk handhaven, wegkomen uit die onderste regionen van de Eredivisie. We kunnen alleen focussen op onszelf, dat doen we sowieso elke wedstrijd. Hoe we zelf willen spelen, zeker thuis, avondwedstrijd. Ik hoop volle bak, publiek erachter. Ja, het is gewoon een belangrijke wedstrijd voor ons. En wij zullen ons moeten herstellen, moeten oprichten. Nu levert het PEC Zwolle de voorsprong op. Dat is lang geleden, dus ploegen staan er anders voor. Je moet sowieso niet terugkijken, te veel vooruitkijken in het leven. Dus we gaan ons klaarmaken. De trainers gaan ons weer goed voorbereiden hoe Zwolle speelt.
dat ze ook anders zijn dan in die fase. Dus we gaan daar ons op focussen. Heerlijk toch? Onze doelstelling is duidelijk. We willen gewoon bij de play-off ploegen komen. En dan wil je die spelen om te winnen. Maar die moet je eens veiligstellen. En dat moeten we op eigen kracht doen. En deze wedstrijd was daarvoor... dat zijn de bonuspunten. En die hebben we helaas niet gepakt. Want dat geeft alleen maar extra vertrouwen als je hier een punt of een overwinning had gepakt. Maar voor de rest, eerst PEC Zwolle. Ja, de opdracht moet hartstikke duidelijk zijn. Herpakken en erop en erover. Lammers scoort. En maakt er 2-0 van. Ja, hartstikke mooi gevoel. En op dat moment neem je twee doelpunten afstand in de Kuip. Dus dat met terugwerkende kracht, als je daarop terugkijkt, word je daar heel chagrijnig van. Laat ik het zo verwoorden. Maar blij met mijn doelpunt. Vandaag scoort hij zijn derde treffer voor Utrecht op rij in de competitie. Hoeveel hebben jullie aan hem en hoeveel comfort hebben jullie daar in de spits? Als aanspeelpunt, maar ook als doelpunt te maken. Ja, nee, Sam is gewoon een goede speler. Je zag zeker de eerste helft vandaag hoe lastig hij het belen maakte. Sterk in de duels, slimmigheidjes. Gewoon een goede speler. En dan moeten we het eigenlijk nog makkelijker maken om meer spelers om hem heen te brengen. Makkelijker ballen te spelen. Vandaag moest hij veel vechten. Dat heeft hij goed gedaan. Hij is daartoe bereid. Krastev, nu moet je scoren, jongen. Dat doet hij. Het is 1-2. Ik denk een mooie wedstrijd. Wij willen voetballen. Wij willen hoog druk zetten. Ik denk dat het ook interessant kan worden. Natuurlijk als je naar de ranglijst ook kijkt. We hebben de punten hard nodig. Dus wij gaan daar gewoon voor de winst. Ja. Waarom gaan jullie woensdag winnen van PEC Zwolle? Ja, wij moeten winnen. Wij zijn gewoon een ploeg wat moeilijk tegen te spelen is. Wij kunnen goed druk zetten. Aan de bal was vandaag te weinig, maar dan moeten we ook goed kunnen. Positiespel spelen, druk erop, kansen creëren, publiek erachter, wat een belangrijke factor is. Strijd aan. Cool, kunnen gewoon gewaard van Maren aankomende woensdag? Ja, kom erheen. Dit was hem alweer, jouw wekelijkse portie over FC Utrecht. Aankomende week zijn we uiteraard gewoon bij je terug. Maar dan niet op de dinsdag, maar gewoon weer als gebruikelijk op de woensdag. We hebben het dan over de uitzending van 10 april, waarin we kunnen terugblikken op Heerenveen uit. Toeleven naar Go Ahead Eagles thuis. Voor de rest ongetwijfeld aandacht voor jeugdvoetbal en heel veel meer moois. Wie weet, tot morgen. Hier in Stadion Galgenwaard bij die wedstrijd tegen de Blauwvingers. Zo niet, dan graag tot volgende week bij een nieuwe uitzending van Club TV. En voor Knaphoorn Troepé! Utrecht dat over Zwolle heen rolt. Hier is Van den Berg en hier is Gengel. Vikas ontbreekt, want die ligt geblesseerd. Dus gaat het naar Sila. 2-0 alsnog voor Utrecht. Weer Barazit. Achterin neergelegd. En dat is de goal van Koem. 3-0. Broersen met de hoekschop. En 1-0. Patrick Zwaardwijk. Van de Marel maakt de bal vrij. Van de Marel, Lamproe. En het is 4-0.